Spektakel bij volleybalvrouwje Snits. LDODK net benauwd voor haar koprinner Ovo. Dirk Buitenzorg bloot cool in volle arena. Dit is de sport van Mandy, zegt je in januari. Goeien en welkom bij Boppenslag. In deze uitsturing ik nog omtinken voor reetrieden. We volgen marathonreetrieder Douwe de Vries, die hem ook op het lange baanrieden stwat. Maar eerst volleybal. Want volleybalclub Snits wil de komende 3 jaar teruggroeien naar de top. De ploeg gaat dit seizoen een stap zetten naar de middenmoot, maar de Snitsers willen meer. In 2014 is een derde plak het doel. Nou, dat zou wel heel mooi zijn en ik hoop dat ik daar ook deel van uit mag maken. Binnen de club zijn er nog een paar jongere meiden die eraan zitten te komen. Dus of het met geheel dit team is, dat durf ik geen uitspraak over te doen. Of het met mij is, daar durf ik ook geen uitspraak over te doen. Maar de visie van de club is wel dat we in 2014, 2015 in de top 3 zitten. Ja. Dus, dat zijn mooie plannen. Ja, plannen moet je hebben, anders kom je nergens. In de competitie is het ontnota een wisselvallig seizoen voor de Snitser vrouwen. De top 3 in de A-League had wat afstand naam, maar daaronder strijden een aantal ploegen om plak 4. En Snits is daar één van. Maar toch een paar mindere uitslagen stiet de ploeg nou zegde. Snuntijoen wie Pollux, de nummer 4 van de competitie, de zinstander. Dat het een wedstrijd is tussen de nummer 4 en 6, dat is wel duidelijk. Want beide ploegen binnen elkaar wegen. Het gat op de ranglijst is 4 punten, maar in deze wedstrijd leidt het niveau dicht bij elkaar. Zaak in de spannende eerste set. De eerste set die woen wordt uiteindelijk toch Snits met 27-24. In de tweede set hetzelfde beeld. Lang giet het liek op. Ont 18-18, want dan rint Pollux uit. 24-21 komen ze voor. Maar de Snitsers komen we weer om. Op dit blok van Marta Malta wordt het liek 24-24. En Snits krijgt zelfs een setpoint. 4 opslagen achter elkaar van Roos van Weijden. En deze smash gaat uit. Dus komen de Snitsers op een 2-0 vastsprong in sets. In de tweede set is Snits het even kwijt. Op 8-8 rint Pollux in de tweede set uit naar 15-8. En de Pollux is dan echt wel de betere ploeg. De ploeg wint uiteindelijk die tweede set. De ploeg uit Oldenzaal. Vrij eenvoudig. Het is de smash van Marit Tromp weer blokt. En zo wint Pollux maar 24-14 in de tweede set. 2-1 dus. Dan in de vierde set rint het van geen meter bij Snits. Er zit geen blok meer. De opslagen rennen net zo goed. En Pollux had alle wilde en krijgt alle ronde om de vierde set binnen te slepen. Het verschil is 1 punt lietser als in de tweede set 24-15. Ellen van Weijden kinderen hier net bij. En dus 2-2. En een allesbeslissende laatste vijfde set. Vervolgens wordt het bloedstollend. De punten worden haast om en om verdeeld. Tretjen is de staan. En Klaske Sikkers hier met de smash. En dus 14-13 en het eerste matchpoint van de Snitsers. Maar Fennis Seinstra onder de opslag. Hier het goede blok. Maar Pollux houdt de bal in het spul. Tweede keer, weer een goed blok. Maar dan gilt hij de bal in het veld. Dan kan Snits hier krek net bij. En dus kunt Pollux weer waarom on 14 gelijk. Maar Loes Sommer van Pollux maar de opslag. En de smash van Klaske Sikkers. 15-14 dus. En het tweede matchpoint van deze wedstrijd. Van de Snitsers. Roos van Weijden maar de opslag. Pollux, Volendien werk. Maar hier is het toekenblok van de Snitsers. En dus pakken zij de overwinning. Ze winnen uiteindelijk maar 16-14 in die vijfde set. Het wie verschrikkelijk spannend. Maar de Snitsers zijn correct wat beter. Op basis waarvan win jij deze wedstrijd nu? Ja, ik denk op vechtlust. We gingen er echt allemaal voor. En dat heeft ons er doorheen gesleept, denk ik. Ik vind dit wel een teamprestatie. Zowel de begeleiding als de teamspeelsters. Iedereen heeft gespeeld, iedereen heeft volledig ingezet. Ze stonden er alle minuut klaar voor. En we hebben dit als team gewoon naar een overwinning gesleept. Ja. Ja, we winnen van nummer 4 Pilpoes en nu van nummer 5. Dus ja, 4, 5, 6, dat is wel onze positie, denk ik. Nee, wij staan wel waar we horen. 6e, 5e plek. Dat is waar we voor de competitie van uitgingen. En daar zijn we nog steeds voor in de race. Ik denk dat waar we nu staan het voor dit moment goed is. Ja. Troch de oefening komen de Snitsers een beetje dichter bij nummer 5 Pollux. Al is het gat nog wel 3 punten. Takom weekend speelt het Snits uit in de nummer 1 en dat is Weert. Cambuur is vreed net al te best om de tweede seizoenshelft te begonnen. Uit in het leegklasseren Fortuna Sittard bleun het 0-0.
Het wie een matige vertoning van twee ploegen Justerjoen in Sittard. Hier wel mooi de mooie kans voor Martijn Barto. Hij speelde van Mark de Vries, maar hij zit de bal correct van ons. Het zou eigenlijk de mooiste mogelijkheid van de eerste helft te wezen. Gommans, spits van Fortuna Sittard, die verrast hier te loeken hast, maar het is Drosten die dat al hier op liet te lossen. En zo bleef het 0-0. Op slag van rest, deze vrije trap van Ozan Turk, de Leeuw eronder terug. Van der Heijden schrikt zodanig dat hij eigenlijk niks docht. En ze eindigt een teleurstellend eerste bedrijf in een 0-0 staan. En die teleurstelling zou eigenlijk net van de wedstrijd uitgaan, want het wie net best dat bij de ploegen het publiek presenteren. Dit schot van Schraaien gaat ook heegoer. Riksen keer net bij de voorzet van de rechterkant, Likas Hoesen trouwens. En zo viel het al een beetje aankomen. Dit wordt een echte 0-0 wedstrijd. Zeker als Van der Heijden te min uitzoeking in deze actie leidt. Cambuur 0-0 in Fortuna Sittard. Teleurstellend. In de reetriedersvraat is het intussen een bekend fenomeen. Marathonrieders die hadden ik talissen op het lange baanrieden. De BAM-formage van Jillert Anema had er al een protte succes mee, maar er binnen meer die het beziekje. Douwe de Vries van het Jereveen Bigeliks, hij had zijn baan op zijn om hem volslijn op het rieden te concentreren. En het is net zonder resultaat. We treffen Douwe de Vries thuis op het Jereveen. Tegere met zijn vriendinnen Janna van Tol, ook een marathonriedster, levert hij ontspannen naar de marathon van Deventer. Ons wie het de bedoeling dat de Vries dit seizoen alleen nog maar marathons rieden zoeken. Maar voor de grap ried hij ook een 5 kilometer en dat ging zo goed dat hij een pleitste voor de NK afstanden. Ja, en dan rie je aan NK en dan rie je in één keer mooie wereldbekers rieden en op de 5 en op de 10. Ja, dan gooi je totaal over de wereld in en dan verhoort het wel een soort, ja. Want dan maak je natuurlijk heel soort marathons overslaan, je moet over de trainingen van. En je moet je baan opzissen en dat die de Vries. Dat besluit hier voor het seizoen trouwens al naam, want zijn ontwikkeling stiert wat stil. Ja, we leiden het nou steeds onder. Het krijgt net eens. Ik rie wel goed, maar krijgt nog net. En ja, wie dit werk eigenlijk niet van uitkomsten. En ja, toen dacht ik van nou, misschien maak ik maar een keer de keuze maken om echt helemaal voor het sport te gaan. Ja, dat gaat supergoed, dus... Ek voor het thuisfront budget het een verhoring. Maar dat zien vriendinnen ek op niveau sport maakt het wat makkelijker. Precies, dat is ook voor Douwe bijvoorbeeld wel heel fijn. Dat iemand wel begrijpt waarom hij zoveel voor de sport ook doet en ook laat. Maar ja, als je dezelfde passie deelt, dan snap je dat gewoon goed van elkaar. Als de tossen in de auto zitten, is het op naar Deventer. Daar aankwam had de Vries eerst een bespreking met de SOS Kinderdorpenploeg dat hij verriet. Coach Pascal Vergeer denkt dat het op een sprint uitdraait en had duidelijke instructies van de Vries. Jij gaat het tempo zo hoog opvoeren dat het eigenlijk bijna onmogelijk is dat er nog iemand achteruit vandaan komt. Dat zou je dan 2 ronden vol moeten kunnen houden. En daarna maakt Carlo Timmerman het aanmaatje. En dat betekent dus dat de Vries hem skikken had. Als we zien uitslagen op notasjoggen, constateren we dat hij dit seizoen nog maar 1 keer op het podium stier. En dat valt al. Ja, het is wel irritant, want hij is gewoon goed. Hij ziet van ja, worst ik meer kansen, maar ja, je kan het soms ook net uitdwingen. En ik riet goed, riet hut en dan, ja, dan mag je zelf een keer die kans krijgen en dan mag je hem dan wel pakken. Ja, want sporten is mooi, maar winnen is nog mooier. Klopt, ja. Ja, daarom is het wel heel fijn dat het lange baan ook goed gaat. En ja, dat hij gewoon sowieso. En ja, daar maakt het al niks uit qua wat voor team je zit of wat. Dan denk je maar gewoon hut rieden, het is in de klok. En dat is ook wel lekker. Intussen binnen de vrouwen, maar daarbij de zekvriendinnen Janna van Tal van start gingen. Wordt het een beetje goed? Ja, ze zit gewoon in de buik van het peloton. Ja, ze riet goed mooi. Maar ze wint het net en na een kwarte evaluatie is het de beurt om de Vries om te rieden. Coach Pascal Vergeer is lyrisch koezien pupil en zocht een protte mogelijkheden. Hoe ver kan Douwe komen? Heel ver. Alleen moet hij zelf beseffen hoe ver dat is. En in principe zit de limit niet in zijn fysieke mogelijkheden, maar is de limit hetgeen wat je in je hoofd aan blokkade opstelt voor jezelf. En die gaat meer en meer verdwijnen, omdat het zelfvertrouwen groeiend is. En dat betekent ook dat als hij er echt in gaat geloven wat hij kan halen, dat hij heel erg ver kan komen. Nevens Vergeer lezen er benammen kansen op de ploegenachtervolging. Ek al had Douwe de Vries die discipline nog neer rieden. Ik denk dat hij met Sven Kramer een heel mooi koppel kan gaan vormen. Ook als je naar hun slagen kijkt in een teampursuit. Fysiek denk ik dat hij zeker in staat moet zijn. Dat als hij met de juiste training en ook serieus opgenomen wordt in een teampursuitploeg, dat hij daar serieus kans gaat maken ook op zelfs een gouden medaille.
Stoere taal van de coach, maar dan zult de Vries dus absoluut keuzes maken moeten. En een tal mooie natuurreiswedstrijden uit 200 kilometer, dat er echt gek op is, shit te laten matten. En daar had er het dreig mooi. Ja, dat is net leuk. Nee, dat is echt net leuk. En dat wist ik eigenlijk wel een beetje toen ik die 4 kilometer plaatste werd. Toen ik was zoiets van bliksem, ja, dat is... Nou is het wel dreig weer om alles te rijden te kennen, maar ja, nou ja, kleer. Volgend jaar is ik weer een 200. En ik zit nu al de hele jaar al in die wereldbekers, dus ja, dat ik beter daar nou even focus op gooien en dan, nou, als je wil horen hier wel rijden. De wedstrijd in Deventer verrent exact volgens plan. Het draait uit op een sprint en de Vries houdt het tempo verskworrend heeg de laatste rondjes. En vervolgens maakt het ploeggenoot Carlo Timmerman het al. Hij wint de sprint van Bob de Vries en Jorrit Bergsma. De overwinning is binnen en dat doel is bereikt. De Olympische Spelen is een van de volgende doel, maar net het ultieme. Ja, het ultieme doel is zelfs steentocht winnen. Dat is denk ik elke marathonrieder, dat is het ultieme doel. Maar ja, dat ga je gewoon niet in de hand en dat is gewoon het jammer van een marathonsport. Dat je eigenlijk net weet wanneer dat nou komen zal of dat het überhaupt komen zal. En nou Olympische Spelen weet je gewoon dat dat wel komt. En ja, daar kun je gewoon doel stellen. In de haatklasse B staan de kworballers van LDODK jelwijs de competitie op het derde plak. Alleen nog de nummers 1 en 2 speel je om promotie. Het euvel van LDODK is dat ze het vaak op de beslissende momenten lezen litten. In het Utrechtse Maarsen wonen ze het zijn koprenner Offo litten dat het ik oorskin. Om Gerald Aukers en zijn ploeg de taak om Offo in eigen hal te verslaan. Dat is oorlog hier net bad uit zijn 2 cruisefinales. Maar is een overwinning hier mogelijk? Ja, absoluut. Ik denk dat wij gewoon ons strategisch plan goed uitvoeren. En daarvoor dan energie in de oor zetten dat wij het winnen kunnen. Een dreige objecten, want de eerste wedstrijd van de competitie in eigen huis verleer LDODK met 23-18. En maar nu is het begin aardig beter. Het stiert strategisch goed en er wordt zocht om de uitspielerkansen likasieren van Erwin Zwart. En hij brengt LDODK direct in het begin op voorsprong. Offo is de ploeg, ja, die is de koprenner en die had het meeste te verliezen. En het lijkt erop dat er wat spanning stiert op de ploeg uit Maarsen. Grote missers. En daarvan kan LDODK profiteren. Het is Rianne Nijholt met een prachtige uitstartbal en dan is het al 0-2. Maar goed, in korballing kan het heel hut op en el gaan met de scores. En vanzelfs liet Offo haar dus net zomaar even een aanslagje. Het is wel duidelijk dat het net makkelijk gaat bij Offo. Hier een trobbraak van Martijn Roos en dan de misser. Weer een grote mogelijkheid. En LDODK profiteert van de volle 100%. Want aan de andere kant is het André Zwart die trefzeker is. En het verschil is in de beginfase maken 0-3. Nu is het zelfs een lietse marge. En Offo die weet dan toch dichterbij te komen. Staren gewoon kroept de koprenner naar LDODK. En hier is de treffer van Tim Brax op 5 zoon. Dan is het verschil nog maar 2. En dan ja, maakt LDODK bij de les blijven. En dat doen ze samen met dit blok van Peter Lageweg. Een lekkere opstekker. Frustrerend voor de aanvaller. Maar heel mooi voor LDODK wat in het skoft met Njogensson de kleikamer in mei. Een lietse marge, dat weet ze ook. Maar die marge is in elk geval in het voordeel. En hoe komt het dan in het begin van die tweede helte? Weer een misser van Martijn Roos. En de frustratie die sloept al wat in de ploeg. Het draait net bij de koprenner. En wat kan ze daar voorstellen? In elk geval is het LDODK wat weer heel goed daarvan profiteert met deze treffer van Erwin Zwart. Bijzonder opdreven in die tweede helte en kreeg aanronde. En de voorsprong groeit. Peter Lageweg met een mooi kansje en dan is het verschil al 5 punten. En het gaat groeit, want mijn een kwartier te gaan. Stiert LDODK zo'n doelpunten voor in Maarsen. En dan mag je het toch net meer voortgaan. Offo kan ze nou nog een beetje rondwaan. Invalster Duwertje Koning scoort. Maar dat is van heel korte duur, want het antwoord van LDODK is eigenlijk constant direct aan de andere kant daar. Erwin Zwart met zijn 9e treffer. Hij zorgt voor weer zo'n punten verschil. En dan is het een kwestie van bijblijven net meer wij aan.
Offo mij nog scoren en dat zullen ze dan ook doen. Jeffrey Huiberts, de enige heer van Offo die net wisselen waard. Hij maakt het verschil een beetje lietser, maar continu is daar het antwoord van LDODK. En dat is de beste remedie. Het is Rianne Nijholt die het hier scoort en LDODK wint met 23-18. Een prima revanche voor die jeddere thuisnederlaag. En LDODK docht als team weer vol slijm in de haardklasse. Wat wij uit Dienhuis is hun spullen uithalen. Dus ze hebben natuurlijk heel volle tempo en dat wil ze graag spelen. En we houden dan de eerste heer achter. Ja, en daardoor kan zij net lekker in hun aanval komen en missen ze heel volle kansen. Als je de eerste helft hoeveel kansen zij missen. Ja, en dat is denk ik hun speeltje. En op een gegeven moment ja, dan rijdt zij inderdaad mentaal een beetje het paard kwijt. Ik vind dat wij gewoon terecht doen hebben. Bij hun bepaalde fases een beetje tot wanhoop dreven. En dat zit Udenis manier van spelen. Hun gaan heel zo naar binnen toe. Kansen die willen het oude maken. En wij willen rustig. Maar nog 6 wedstrijden te gaan is Offo nog altijd koprenner met 12 punten. Maar deelt de koppositie nou met Vada uit Wageningen. LDODK stiet tredde 1 punt onder de promotie plakken. Met Friesland en SCO wonnen beide, maar bin nog net uit de degradatiezwargen. Het weer een heel spannende dagsneun voor uw Dirk en vooral trainster Sjoukje Wagenaar. Want Dirk waard voor het eerst toont aan het grote publiek in een bomvol WTC met alle leefhavers van Frieske Hinders wie Dirk de surprise act. Maar uw jongeling had nog neer in een grootvolle hal roen en zeker net met zijn volle publiek. Er wieren dus wel wat zwargen hoe de goede oor in. Wat was het dwaan, mijn Dirk? Ik denk dat we een rondje rieden moeten. En ja, het mooiste is maar de wedstrijd, maar die is van hout en dan zit je er heel dicht achter. En dat vertrouw ik eigenlijk net helemaal. Dus we doen gewoon mijn zwieren karren. Wat zwidder, een ijzeren karren. Dat als het wol verkeerd gaat, dan is er niks stikken en niks aan. Wat is nou eigenlijk, Sjoukje? Wat is dat? Dit is voor de sier. Ik ben even zien hoefjes aan het lakken. Dat is echt alleen nog maar voor de mooi. Kom maar. Goed zo. Nou, even inspannen, jongen. Kom maar. Nee, er waren. Goed zo. Dus zafvolle volk, dus we maken met een dubbeldoof. Is dit een spannend moment nou, Sjoukje? Want hij is even in die hal geweest. Nou, ja, we doen het. Maar volgens mij, dit zijn van die dingen, dan denk je, als je het zegt, dit is gewoon een heel erg dom idee. Ja, echt? Ja. Zafvolle waaien, dan zijn jonge hinder. Oh, maar een liet bakje van de dramer. Ja. Oh, dat zou wel goed komen, maar... Panty? Een oude panty, precies. Die doe ik om zijn tongen heen. En normaal had hij dat net, maar dit is voor de zekerheid. Soms dan worden ze de tongen achter het bedwand. En dan kan je hem sturen, of in het ergste geval kan je zijn tongen gewoon inslokken. Kom maar gauw. Als je bang bent voor ongelukken, dan stek je hem net terug. Maar wij zijn net bang voor ongelukken, dus we stekken hem gewoon terug. Maatje maar los, hè. Het is wel heel apart en noppelijk als je is. Ze hebben nooit een Fries in de zoen. De meesten die er bovenop zitten, alle gedrokt, alle volk. Dat krijgen we de normaalste zaak van de wereld.
Zo. Kom maar gauw. Woehoe. Goed zo. Zo. Is er klaar voor? Ja. Nou, daar showen ik dat lieve Nubering in een hutdraver voor de sil. Nou, die valt in Safir op dat er in elk geval net zwart is. Super jongen. Haha. Goed zo. Wat vind je van hem? Ja, ik vind het prachtig. Ja? Ja, ik vind het een heel mooi initiatief. En ik hoop ook dat het voor dit paardje helemaal gaat lukken. Wat vind je van hem? Nou zo, voor 100 euro vind ik het een geweldig hinder. Ik vind het een mooie stunt wat je maar moet uithalen. Ja, ik vind het geweldig. Was je net op voor die onthinder, hè? Nee, nee. Dankjewel. Ik maak de zorg met piqueur Sjokje Wagenaar. Bedankt. Nou, jongen, dat is net normaal. Hoe weer dit? Ja, dat is wel heel mooi. Maar het is toch net gewoon dat zo'n jong hinder zich zo gedraagt. Hij doet alles helemaal perfect, hè? Het is een nice, is een nice horse. Ja. Hij is echt hartstikke warm. Ja. Hoe kan dat? Ja, Want Saffolle heeft hij nou... Saffolle heeft in het dier. Het is echt helemaal van de spanning en alles. Er is in Saffolle indrukken. Dat heeft echt invloed op ja, een het is hinder. echt zien dat het nog maar een hele lietse jongen is eigenlijk. Hij vond dit al wel heel spannend. Zo, lekker eten. Maar rijdt ze. Dat heeft er wel verzinnen. Zo is het. Een stoer stel, zeiden we, Sjoukje en Dirk. Als je donateur willen willen, mail dan naar dirk@omroepfriesland.nl en jou al je gegevens terug. Alle bijdragers binnen dan welkom op banknummer 1692 91 298. En hiermee ben we aan de eind van onze uitsturing. Toonsdag, dan ben we er weer. Dan sjoggen we waarom op het jaar 2011 maar hoe kind ik oors de avonturen van uw jonge hinder Dirk. Voor nou wens ik een heel noffelijke jonta. Doeg!